Hey, doe je mee? Jij en jij, kom erbij, kom de schatkast in. Van je eenkie dinkie doppie dee, doe je mee met mij, kom erbij. Deurtje dicht, deurtje open, er komen letters uitgekropen. Blaas maar weg. Piepie, waai weg, deurtje dicht. Van je eenkie dinkie doppie dee, doe je met ons mee vandaag. Daar ben ik dan, Jas. Jas de vliegtuigman. Ik ben Jas de piloot. Want het verhaal van vandaag heet Het luchtreisje. En kleine Pien mag de lucht in. Met dit vliegtuig. Heb ik zelf gemaakt. Zo. Eerst verzamel je wat doosjes. Stokjes. Lijm. En verf. En dan vouw je de doos open. Vleugels. Wielen van karton. En aan de voorkant plak je een klein doosje. Dat wordt de neus. Wat moet je dan lang wachten tot de lijm droog is? Propeller. En een staart van karton. En een staartstuk. En dan een verfje. Lik je hier. Lik je daar. En klaar. Vliegen maar. Ik vlieg naar de tuin van Grote Pien. Hey, ik zie een boom, gras, een schutting, een zandbak, struiken. Maar Grote Pien en Kleine Pien, die zie ik nog niet. Hey, maar wel Happer. Happer ziet mooie verre vliegtuigdoosje. Voor Happer. Ja? Opeten? Nee, malhapbeest. Dit vliegtuigje is voor Kleine Pien. Maak zelf maar een vliegtuig. Maak Happer mooie vliegenwiegeliet van. Voor Jasje. Ja? Met mooie vliegenwoorden, Happer. Vliegen, wiegen, samen met jou. Vliegen, wiegen, samen met jou. Vliegen, wiegen, samen met jou. Je slaapt toch niet? Je hangt er zo slompjes bij. Het is zo warm onder je arm. Hup, wakker worden. Je moet op reis. Op reis? Ha, gaan we weer met een monster vechten? Ik wil naar het bos. Daar zitten vast en zeker wilde dieren. Wilde dieren? Dat zijn wij. Je gaat vliegen. Je gaat met een vliegtuig. Vliegen, vliegen samen met jou. Hey. Ik ben de schatkast ingevlogen. Zo de tuin in. Met een echt pilotenpak aan. Dag Grote Pien. Dag Kleine Pien. Dag Beer. Hier kom ik dan. Jas de vliegtuigman. Instappen allemaal. Dag, mevrouw. Mag ik uw vliegticket zien? Ticket? Ik wil gewoon naar het bos. Dat kan alleen met een vliegreiskaart. Een ticket. Zo één. Een ticket voor Kleine Pien. Voor de vliegreis naar het grote, gevaarlijke tuinbos. Stapt u maar in. Happer heeft voor de luchtreis een mooi vliegenwiegeliedje gemaakt van doostekening. Vlieg maar naar Jas toe.
Zit je lekker, kleine Pien? Hé, er komt nog een vliegtuig. Van papier. Woorden. Vliegen. Wiegen. Rijmwoorden. En rondjes. Met staartjes. Muzieknoten. Dat is een lied. Een vliegen-wiegenlied voor kleine Pien. Daar gaat hij dan. Kusje, goeie reis. Dag grote Pien, dag beer. Vliegen, wiegen, vlieg met me mee. Je armen wijd, je armen als vleugels, vogelvleugels. Je armen als vleugels uitgespreid omhoog. Ik wou dat ik net als een vliegende, wiegende, zwierende, zwevende vogel vloog omhoog. Naar dat verre blauw, samen met jullie, samen met jou. Vliegen, wiegen naar dat eindeloos verre, ver als de sterren. Samen met jullie, samen met jou, naar dat eindeloos verre, sterrenblauw. Samen met jullie, samen met jou, kom ik vliegensvlug uit het sterrenblauw naar de aarde terug. Poeh, ik kan Pien veel harder laten vliegen. Help! Ja, poeh, het vliegtuig is weg en jij was er uitgevallen. Ik pof dat ik in een boom viel en niet op een steen. Stel je voor. Klim er nou maar uit. Ja, jij kan makkelijk praten. Misschien kan ik niet eens meer klimmen. Kijk maar. Oh, auw, auw. Zie je nou wel? Ik luister niet meer naar jou. Ik ga op reis door het grote, gevaarlijke tuinbos. Puh, ik ga lekker ook naar het bos. Want daar zijn wilde dieren. Hè, beer? Ik ben niet bang voor de wilde dieren. Ben niet bang, ben niet bang. Ben niet bang voor de wilde dieren. Ben niet bang. Wilde dieren. Oh ja, dat zijn wij. Wilde dieren. Pff. Ik roep beer. Want beer kan wilde dieren temmen. Beer! Maar wij worden mak als ik hak. En als ik plak. Praat ik zo wild genoeg? Nee, dat moet zo. Ik wil hakken! Brrr, ik wil plakken! Brrr. Jullie krijgen drie woordjes. Worden jullie dan weer lief? Ja! Ja. Eens verzinnen. Ik loop in de zon.
het bos. En ik zie een mier. Je mag er langs. Gaan wij weer verder. Veel plezier. Zon. Bos. Mier. De laatste letter wil ik los. Dat kan gehakt. En dan geplakt. Hak, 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 hak. Zo? Bo? Sss. Mie? En nou mag ik plakken. En happen wil happen. Ach, oor opgehapt. Nieuw oortje maken voor Brombeer, ja? Wil eerst hapjes geven aan Happer? Nee, maar Happer wil hapjes hebben. Doe dan. Nee. Ik heb geplakt. Zonbosmier? Nee. Daar staat zor, mies, bon en gekke plaatjes. Malle plak, dat moet weer gehakt. En dan geplakt, hè? Hak, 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 hak. Achter zo hoort de letter. Zo. Zon. Nou zie je de zon weer. En de s mag achter bo. Bo. S. Bos. En de r moet achter mi. Mi. Mier, ik zie een mier. Ik ook. Waar gaat die nou naartoe? Ben niet bang voor de wilde dieren. Hey, kleine Pien. Daar zit een mier. Hey, doet die mier dat? Nee. Daar sist een slang. Kleine Pien pakt meteen de slang. Ze vecht ermee. De slang springt op en neer. De slang probeert Kleine Pien van zich af te gooien. Maar Kleine Pien houdt hem stevig vast. Ze knijpt. Ze knijpt. De slang sist nog wat. En dan... Dan ligt de slang stil. Ziezo. Had je niet gedacht, hè? Raar beest. Hoera voor Kleine Pien. Hoera! Leven Kleine Pien. Hoera! Hoera voor Happer. Lieve woordjes en plaatjes. Kom maar. Kleine Pien heeft de slang getemd. Leven Kleine Pien! En leven Grote Pien, hoera! Grote Pien? Nou heb je het gevecht met de slang niet gezien. Laat Happer zien. Ja, Happer heeft van plakwoordjes mooi platenverhaaltje gemaakt. Van slinger de sis slangengevecht. Met Kleine Pien. Dat kan ik aan Grote Pien vertellen. En Happer laat plaatjes zien. Het verhaal begint zo. Kleine Pien liep door het bos. Wat bewoog daar in het gras? Een slang. Kleine Pien was niet bang. Ze pakte de slang vast.
toen? En toen wist Happer ook niet meer. Wat deed Pien? Ja, kleine Pien hield de slang stevig vast. Ze kneep en ze kneep. De slang siste nog wat. En lag toen stil. En toen hoorden we een fietsbel bellen. Nee, dat hoort niet bij dit verhaal. Wat is dat? Wat komt daaraan? Ik hoor geknars en gepiep. Ik zie een groot oog. Het blinkt en het glimt. Een lampoog. Het is een fiets. Die fiets hoort vast bij het volgende verhaal. Oh. Oh. Nou ja. Nou zit ik weer voor de kast. Met bos, mier, zon en fiets. Doet er ook een fiets mee in het volgende verhaal? Met de fiets. Zo heet dat verhaal. Maar dat zien we weer. De volgende keer. En nou neem ik afscheid. Met een oog. En een traan. Een traanoog. Sipgezicht. En de deur gaat dicht. Deurtje dicht, deurtje open. Er komen woordjes uitgekropen. Hey, doe je mee? Jij en jij. Kom erbij, kom de schatkast in. Van je eenkie dinkie doppie dee. Doe je mee met mij, kom erbij. Deurtje dicht, deurtje open. Er komen letters uitgekropen. Blaas maar weg. Piepie waai weg. Deurtje dicht. Van je eenkie dinkie doppie dee. Doe je met ons mee vandaag. We gaan op reis. Zo heet het vijfde voorleesverhaal uit dit boek. Kleine Pien gaat op reis met Grote Pien. Maar waar gaan ze naartoe? Naar Aapjesland, ja? Ja! Naar zee? Eens kijken in de vakantieblaadjes. Wilt u naar zee? Weg van het land, weg van het strand. Vaar met ons mee. Een zeeman wil altijd naar zee. Oh, lekkere bergplaatjes. Of gaat kleine Pien naar de bergen. Maak een spannende reis naar sneeuw en ijs. En zoek het hol van de bergbobbelobbes. In Bobbelebol. Bobbeladio! Of misschien wil kleine Pien wel naar de bossen. Van ho en hos, huur een hut in het heksenbos. Een huisje huren? Dat hoef ik niet, want ik heb mijn huis altijd bij me. Maar ik wil wel op reis. Waar naartoe? Reisboekjes weg, hè? Niet meer lezen. Nee. Nee. Is het weer zover, holle bolle Happer? Hier, papier. Dankjewel. Mooi smaken.
Wat zou Grote Pien niet doen? Ik ga op reis en ik neem mee. Een hamer? Ga je me slaan? Nee, wees maar niet bang. Met die hamer sla je een haring de grond in. Zo. We gaan echt op reis, Pientje. Ver weg, met de auto en de tent. Daar, in die zak. In die tent gaan wij wonen. Die tent gaat ook mee op reis. En alles om te koken. Pan, dat kan ik al schrijven. En kleren. En een lamp voor in de nacht. Jij mag ook mee. Jij staat ook op mijn lijstje. En mijn toddersok. Anders kan ik niet slapen. Sok. Een foto van oma. Mijn lievelingssteen. De mooiste knikker van de wereld. Oh ja. En Jas? Waar is Jas? Jas! Staat Jas op het lijstje? Maar wij willen ook mee. Hij staat er niet op. Maar ik zie wel woorden. Sok, pan. Ja, hakken, plakken. Jas! Een schuur in de tuin. Daar spelen we het vijfde verhaal. Ik zie de schuur al, in de poppenhuiskast. En Grote Pien. Jas? Hoe kom ik daarin? Happer, heb jij een verhaaltje voor mij gemaakt? Hoe kom ik in de kast? Nee hoor, Happer heeft een mooi reisverhaaltje gemaakt. Daar wil Happer graag naartoe. Ik wil op reis en ik neem mee... Happer neemt papjes mee. Mooie woordjes, lieve plaatjes. De weg is lang, de reis is ver. Zo ver. En geen hapjes meer op. Nu ben ik er. Hier wil ik zijn. In hapjesland, waar altijd hapjes zijn. Nooit op. Waar zou ik naartoe willen? Is denken. Die woordjes van jou, die laat ik staan. Maar ik verzin er andere plaatjes bij. Is denken. Ik wil op reis en ik neem mee... Hak en plak. Sok, pan. Die woorden heb ik losgehakt. Jij hebt gehakt, maar ik niet geplakt. Elk woord heeft letters, malle plak. Die kunnen ook weer los. Is ja. Oh. Ah. Nou ik, hè? Nou ik! Ja, man! Nu jij, hè? Ja, dit heb ik verzonnen bij jouw woorden. Ik wil op reis en ik neem mee... Appertje mag mee! En hak en plak. En de schatkast en mijn huisjas. En dan... Tweede plaatje. De weg is lang, de reis is ver. Zo ver. En geen hapjes meer. Op. En het laatste plaatje. Nu ben ik er. Hier wil ik zijn. Bij Pien gaan we daar wonen. Nee, ik wil Pien gedag zeggen. En dan ga ik weer weg. Met jou, met hak en plak en mijn huisjas. Ik woon overal.
en nergens. Ik wil dwalen. Zwerven en dwalen, dwalen en zwerven. Altijd op zoek naar mooie verhalen. En nergens, nergens wil ik een huis. En altijd maar ergens, ergens naartoe. Mijn thuis heb ik bij me. Mijn jassenhuis. Zwerven en dwalen, dwalen en zwerven. Altijd op zoek naar mooie verhalen. En nooit word ik moe van dat zwerven en dwalen. Altijd op weg naar mooie verhalen. Altijd, altijd ergens naartoe. Altijd op zoek naar mooie verhalen. Zwerven en dwalen, dwalen en zwerven. Altijd op zoek naar mooie verhalen. En nooit word ik moe van dat zwerven en dwalen. Altijd op weg naar mooie verhalen. Altijd, altijd ergens naartoe. Hé, hey, Happer, waar ga jij naartoe? Naar Grote Pien in Poppenhuiskast. Maar hoe? Gewoon zo. Oh. Zo? Daar kom ik dan! Jas! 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 De zakkenman! Pien! Jas! Kijk nou! Ik heb vakantiekleren aan! En een tent bij je! Nee, dat is een jas! En een huis! Zo voel ik me overal, overal thuis! Ik heb ook een tent in een zak in de schuur. Ga je mee op vakantie? Pientje gaat ook mee. En Beer? Nee, Beer kan niet mee. Beer blijft thuis. Ach, ja. Hij is oud. En hij heeft maar één oor. Zijn andere oor is hier. Beer kan niet mee, maar dat oor wel. Ja, dat oor neem ik mee. Dan kan ik met je praten, Beer. Hallo, Beer. Hoor je mij? Ik hoor jou. En ik hoor Hak en Plak. Wat doen die daar in de schuur? Zo, geplakt. Daar staat sok en pan. Ja, toch? Ja? Nee, daar staat nop en kas. Dat moet weer los. Oh, zo blijf ik hakken. Dat is toch leuk. Dat is toch leuk. Nee. Ik ben moe. Ik ben op vakantie toe. Hak zelf maar. Dat kan ik niet. Ik ben Plak. En plakkers plakken.
een lawaai! Wat is er nou? Hak wil niet hakken. Nee, lekker geen zin in. Ik wil op vakantie. Ik wil op vakantie. Ik wil op vakantie. Ik moet zo vreselijk op vakantie. Ik wil op vakantie. Wat zegt die bombier? Ik ben stoer. Ik ben sterk. Ik ben dik. Ik help Plak. Oh ja! Ik moet sok plakken en pan. Eerst de en dan de o. En als laatste de k. O. K. Sok. En ah. Pan. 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 Ja, ja. Zo moet je die letters aan elkaar plakken. Mag ik nu? Mag ik nu echt? Ok. Sok. Ah. Pan. Pan. Leuk hè, kleine Pien. Dat oor van Beer. Dat neem ik mee op vakantie. Dan praat jij met Beer. Hallo, Beer. Ben je in de schuur? Dag, Beer. Sok hoort bij Sok. En Pan hoort bij Pan. Hallo, Beer. En die stem, die hoort bij kleine Pien. Ze roept jou, Beer. Hallo. Kleine Pien. Hallo, Beer. We gaan op reis. Niet huilen, hoor, Beer. Tuurlijk niet. Ik ben stoer en ik ben sterk en dik. Prettige vakantie. Doei. Goeie reis, kleine Pien. Nou ja. Zit ik weer voor de kast. En ik was nog maar net in de schuur. Met Pan en Sok. Dat hoorde bij dit verhaal. Het volgende verhaal heet In de tent. Daar is Pien al op vakantie. En ik heb Pien nog niet eens gedag gezegd. Pien! Pien! Pien hoort me niet meer. Nou, dan zeg ik de volgende keer dag tegen Pien. Maar nou wij. Of wil jij afscheid nemen, Beer? Hij hoort me niet zo goed met dat ene oor. Geef niks hoor, Beer. Ik doe het voor. Doen jullie mee? Zwaaien met je berenpoten. Zwaaien met je berentenen. Brommen met je berenstem. Dag, roept Beer. Tot de volgende keer. Deurtje dicht, deurtje open. Er komen woordjes uitgekropen.